2 november 2024. Standaard boekhandel in Overijse. Gaan we nu naar binnen en kunnen elkaar een 3 second chill hinder hebben. We gaan zien wat kunnen we hier binnen gaan vinden. Emily Vertukken. Nou, welkom in Overijse, Standaard Boekhandel, waar we heerlijke hapjes hebben van Rooshan. En zij heeft een kookboek, Koerdisch gerechten. En die kan je hier nu vandaag proeven, maar vooral komende dagen, weken komen kopen en zelf de gerechten maken. Ja, Rooshan met haar kookboek Pottenkijken bij Rooshan, hier bij Standaard Boekhandel in Overijse. En smakelijk, meneer Peter. Oei. De smaak van de kruid. Europe evolve dare Pertük, وشینه خوردن کردی کسی بلژیکی دکارن بکرن داره. Goede promotie, hè?